Nee, ik ben niet een echte, hè. Nee, kijk, ik ben maar in China, alien, hè. Nee, ik ben op auditionie geweest voor de Passiespelen in Tegelen. Ik ben de wagen gans naar Tegelen gevraagd. En bekend wie ik daar was, sloeg met de wagen een steil af. Ja, ik wist al direct wat er aan de eind was, hè. Jij 12 aanhangers. Dat is wel moeilijker hier, hè. We worden gewoon aangehouden door zo'n politieagent. Zo'n afgekeurde politierechercheur met ooiemalingsproblemen. Ja, maar toen zag nog, hallo, ik ben de kok met COPD. Ja, en ik moet zeggen, ik heb me gans goed voorbereid op die auditionie. Ja, ik heb me gans ingesmeerd met uierzoof. Ja, ik ging voor de rol van de gezalfde. Ja, dat had de police niet gezien. Nee, dat zag ik nog. En hè, bist dich Lazarus? Ja, ik moet niet langer wachten, ik kan hier nadenken. Hè. Zet de regisseur tegen me. Jong, hoe komt u vandaan? Ik zeg, onze vader heeft mij gestuurd. Ja, de regisseur was mijn broer, hè. Ja, ik moet zeggen, onze vader. Ik heb eigenlijk 2 vaders. Ja. Jo en Zef. Timmermans. Jo komt van boven. De rivieren. Die moet herlen, zeg maar. En Zefke moet nazenrooien. En Jo en Zef deden samen een draagmoeder gezocht. Een richtige Maastrichtse. Uit de week Nazareth. Maria. En Jo zag nog, jong, we hebben dit gemaakt zonder vlekken te maken. Hier in Heerlen noemen ze dat ook wel een roeping. Dat snappen ze alweer hier in Heerlen, hè. Ja, en wie ik toen op 25 december geboren wordt, toen zag Jo nog tegen Zef. We noemen hem naar je zus. Chris dus. Ja, pas op, die heeft hier in Heerlen ook nog gezocht naar een draagmoeder. Ja, maar het kostte geen 3 wiezen vingen, hè. Laat staan een maag. Nee, en direct naar de gebeurte, het mijn mam, het ze op haar linkerborst, op een beeltenis laten tatoeëren van mij, een beeltenis. Toen zag Zef nog tegen de man, zou ze dat wel doen? Want achter 30 jaar hink je op het kruis. Dat snappen ze wel weer in. Ja, zet de regisseur tegen me, jong, heb je de man ook biedig? Ik zeg, nee, helaas niet, de man kost niet. Ik zeg, die is met de bonnen van de kruidvat. Met de boerinnenboint. Naar Benux. Naar Benux is de man. Mijn man daar aankwam in Benux. Niet normaal. Koffietafel, kermis, honderden lopen bij een wachtmis. Ja, hoe mijn man voorziet, daar is het te doen. Ja, volgende week gaat ze naar Lourdes. Is er nog nooit geweest. Nee, en mijn man die wordt overal gevraagd. Hè. Die wordt echt... Toen zag ze nog tegen mij. Mij jong, trekt ik ze aan voor die zaak als brood met te verdienen. Nou, het is met dit kleed aangenaaid. Een paar sandalen schön gekocht.
Dan ben ik op bedevaart gestuurd. Ik zeg, mam, hoe kan ik nu het beste her op bedevaart? Oh, zegt ze, jong, dich kennende, kent het beste nog Scherpenheuvel. Hey, en ik de her op een goede vrijdag. Met mijn beste kameraad, Johannes de Zuiper. Hey, dat was genoeg, dat was chic. Kijk, hey, ik kwam daar aan in Scherpenheuvel. Oh, die lui die vlogen op me af, die wouden al en één gaat van me. Komt er mensen een man op me af, met zijn hooien bezig. Ze zei, de hooien is voor dich. Zeg ik, voor mij? Wieso? Ja, zet er kijk. Dan pak een stek, smiet de stek in de viever in. De hond rent erachteraan, springt in de viever, loopt over dat water weer. Pak de stek en loopt zo over dat water terug. Zeg ik, nee, dan hond hoef ik niet. Nou, nee, ik kan niet zwemmen. Ja, achteraf bleek dat in de Dobberman. Hij hebben het weekend hebben we op zondag nog afgesloten. Op zondag hebben we het afgesloten met een palmstrandwandeling. Een palmstrandwandeling. Ja, zijn ik en Johannes zijn dan de beste koffie gelopen. We hebben nog steeds 10 palm gedronken. En zijn daar gestrand, hè. Dat noemen ze nu nog Palmzondag. Komt de regisseur ineens tussen ons ingesprongen met zijn groot, zwaar houten kruis van 1 meter of 5, 6, 7, 8. Dacht je nog, moest ze niet te zwaar aan tellen. Moest als een ganse berg met opslepen. Toen zei de regisseur nog, denk je dat ze daar gans met boven komt? Ik zeg, ik denk het wel. Maar pin me niet erop vast. Ja, ik moet eerlijk zeggen, vind je verruikingsplaats echt leuk als ze ook tegen geluisterd zijn. Ja, maar regisseur geluisterde niet naar mij. Ik heb de rol niet gekregen. Ja, nu heb ik nog 1 optie. Ik werd paus. Ja, ik werd paus. Want wij werden paus. De beste onder de kardinalen. En wij hebben het kardinaal. De beste onder de bisschoppen. En wij hebben de bisschop. De beste onder de dijkers. Heerlijk, dankjewel. Fijne avond.